Interessant om even naar te luisteren. De laatste woorden tussen Reitzer en coach voor de vrije kuur van Gracie Gold. De Amerikaanse die gewoon zegt, ja natuurlijk, ik ga het doen natuurlijk. Zoals altijd, zoals in de training. Laat je die gek maken. 146 punten heeft ze nodig om de titel te pakken hier. Nou, dan moet ze wel een heel dik persoonlijk record gaan rijden. Maar vijfde na de korte kuur staat ze. Niet iedereen heeft even goed gepresteerd. Denk aan Kostner, Suzuki. Wellicht zit er een bronzen plak in voor deze Gracie Gold. Enkele axel. Eenvoudige flip. En de drievoudige loets. Dubbel axel gaat ze erbij liggen.
Gracie Gold. Nou, goud zal ze misschien in de toekomst winnen, maar vandaag niet. Hoewel ze eigenlijk heel goed gereden heeft op die dubbel axel na dan, die de mist in ging. Maar toch lagere technische scores dan Pogorila. Ja, dat was denk ik de hoogste. Ja, die had 67 punten. Asada en Lipnitskaya op 65. Ja. Wagner 63,5. Daar zit ze ook nog ruim onder. En Paulina Edmonds, haar andere landgenote, had ook 66 punten. Dus eigenlijk de outsiders die wat lager stonden in de korte kuur, die hebben het technisch het beste gedaan in deze finale. Score ook weer bijgesteld, 58 punten nu. Gaan we eens even goed naar die sporen kijken. Deze is absoluut zuiver, drievoudige loets, Tolop ook. Dat is een van de mooiste trouwens, hè? Zij en ja. Die loets-Tolop combinaties. Enkele axel deed ze daar, die gooide ze open. Ja, en dan de tweede axel gevallen. Viel ze. Wat is er mis met de axel? Daar laat ze het even liggen. Ja, en de axel een verplicht onderdeel. Een beetje een aparte sprong in het kunstrijden. De enige sprong die van voorwaarts wordt afgesprongen. En er is altijd een klaksel zo'n anderhalve draai, een klaksel 2,5 draai, dat is een halve draai meer. En die axeltechniek ligt niet iedereen. En zo zie je dat ook een dubbel axel, wat eigenlijk heel makkelijk moet zijn voor dames op dit niveau, yes, af en toe ineens toch een heet hangijzer blijkt te zijn. Was niet, had niet de volledige rotatie, die dubbel axel van Gracie Gold. Ja, ik blijf erover inzitten dat die triple axel van Maasara gewoon niet rondgekocht is vandaag. Terwijl die beter was dan die in de korte kuur. Ik snap de logica niet. Hetzelfde panel heeft die beslissing gemaakt. Juryleden, het jurypanel dat wisselt wat tussen de korte en de vrije kuur. Zijn doorgaans wat meer juryleden beschikbaar. En dan wordt er geloot wie de korte en de vrije doet. Nou, dat verschilt niet heel veel, maar een paar plekjes. Vier andere juryleden vandaag. En Gold gaat naar de vijfde plaats. Handhaaft haar positie. Heel constante rijdster, deze Gracie Gold. En heeft in ieder geval Carolina Costa haar carrière af kunnen sluiten met een medaille. Ondanks dat ze waarschijnlijk zevende was vandaag in de...